belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Werknemers van Dames Ship Repair hebben zich vanochtend verzameld bij de poorten van hun werkgever. Ze voeren actie tegen het aangekondigde massa-ontslag. Gisteren werd al bekend dat er veel mensen zullen worden ontslagen. Vandaag krijgen alle mensen die niet meer terug hoeven komen een telefoontje. Volgens vakbondsleider Angelo Meijer is het nieuws zuur omdat onlangs nog bekend werd dat Dame een kapitaalinjectie krijgt van $40 miljoen. Minister van Economische Ontwikkeling Ruysandro Seintje zal vandaag met de directie van Dame om de tafel zitten. Nog meer slecht nieuws. De Extra meldt vandaag dat er 20 mensen dreigen te worden ontslagen bij KTK. Het sleepbotenbedrijf bevindt zich in zwaar weer omdat er vanwege het stilliggen van de raffinaderij veel minder werk is. Minister van Economische Ontwikkeling Ruysandro Seintje praat momenteel met de directie van KTK om te voorkomen dat er niet nog meer mensen worden ontslagen. Angelo Meijer van vakbond PWFC spreekt van een zeer treurige situatie. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para o bichita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. De politie heeft gisteren snel gehandeld. Er zijn 5 mannen opgepakt die kort daarvoor een overval op een toko in Buena Vista zouden hebben gepleegd. Rond 5:30 kreeg de politie een melding dat er een gewapende overval had plaatsgevonden aan de toko op de Santo Domingoweg. 4 gemaskerde en gewapende mannen drongen de toko binnen en gingen er vandoor met de kassa-inhoud en heel veel spullen. De politie startte meteen een onderzoek. Eerst werden 3 mannen gevonden in de Mondi. Later werden nog 2 mannen aangetroffen in een woning in Veres. De politie nam een vuurwapen in beslag en vond naast de geldladen ook whiskyflessen en een groot aantal telefoonkaarten. De Extra maakt melding dat verschillende winkeleigenaren de afgelopen periode de prijs van eieren hebben laten stijgen. Dat is tegen de afspraken in omdat er een maximumprijs van eieren op Curaçao is. En het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft aangegeven dat ze hard zullen optreden tegen mensen die illegaal de prijs verhogen. Er komen sancties tegen winkeleigenaren die dat doen, aldus de Extra. Ook oppositiepartij MAN wil dat er gaat worden heronderhandeld over het COHO. Het Caribisch orgaan voor hervorming en ontwikkeling moet worden aangepast omdat in de huidige versie er geen ruimte is voor adviezen van de Nederlandse Raad van State en de Raad van Advies van Curaçao. Dat heeft de leider van de MAN, Steven Martina, gisteren tijdens een persconferentie van de Blauwe Partij gezegd. Ook hoopt hij dat de parlementen van Aruba, Sint Maarten en Curaçao samen optrekken om veranderingen in het COHO mogelijk te maken. Er zijn te weinig brandweerlieden en daar wil de minister van Justitie, Shelton Hato, wat aan doen. De Extra meldt vandaag dat hij 25 vacatures opent voor de brandweer om op die manier het brandweerkorps te versterken. Hato bracht onlangs een bezoek aan de brandweer en werd er op de hoogte gesteld van de huidige situatie. Na 12 seizoenen voor de Dodgers te hebben gespeeld, gaat Kenley Jansen naar de Atlanta Braves. Dat wilden de Dodgers niet zomaar voorbij laten gaan en de Extra plaatst vandaag foto's van een mooi afscheid dat de LA Dodgers hebben genomen van de 34-jarige Kenley Jansen. Hij is met alle eer uitgezwaaid en de Dodgers wensen Jansen nog veel succes in zijn verdere carrière. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.